Dat het op gaat brengen. En laten we starten. En we beginnen met het eerste bod. Wie brengt het eerste bod uit? 5 euro. Nummer 12, 10 euro. 10. Nummer 5, 10 euro. Nou, nummer 4, hoeveel? 10. Nummer 18, wat gaat hij bieden? Nummer 18. 35 euro, nummer 18. En we gaan verder. We zijn er nog lang niet. Wie biedt er meer? Wie gaat er overheen? 10 euro. 10 euro voor nummer 15. Behalve die ene klap met je huwelijk, dat piek in je tekst op de evenement van deze aanspreek.
Thank you.